Er zijn geen zonnestralen. Ik ben moe. Hopelijk helpt de koude ochtendschemering. Ik trek mijn schoenen aan en ik ga de drempel over. De koude snijdt als een mes. Ik wil weg. De bomen omhelsden me vroeger, maar nu roepen ze mijn naam niet meer. Ik ren er toch naartoe. De boomschors schuurt tegen mijn huid. Een rilling loopt over mijn ruggengraat. Een zweetdruppel achtervolgt de rilling. De contradictie tussen warm en koud laat mij niet los. Mijn hoofd tolt. In de verte blinkt de stad. Zou daar dan het antwoord op mijn vragen liggen? Het harde stenen uitzicht lokt mij. Is de stad veranderd of ben ik veranderd? De stenen onder mijn voeten voelen niet meer hetzelfde. Ook zij branden. Ik ontvlucht mijn gevoelens. Hoe verlos ik mezelf van deze veldslag? Mijn blik rust op de nieuwe woningen die zich uit de aarde persen. De woorden ontsnappen mij en vormen een windvlaag op zich. Ik roep in stilte. Wolken drijven op snelle luchtstromen voorbij. Ze botsen op elkaar in en rukken zich van elkaar los. Ik kijk naar een continu schouwspel waarbij een monument oneindig lijkt te zijn. Mijn identiteit lijkt vervlogen te zijn doorheen de jaren. Of zijn het uren? De klok tikt. Mensen wurmen zich langs me heen terwijl ik de lucht instaar. De hemel wordt overtrokken met een rode schijn. Ik bevind me aan de zijlijn van iets dat ik niet kan begrijpen. Ik weet dat mijn hersenen de waarheid verdraaien. Ik kan er niet meer aan uit. Het verleden wurmt zich tussen de rijhuizen en torens en maakt mijn blik onscherp. Het asfalt slort mij op. De natuur wordt binnengetrokken in de stad. De zonnestralen aaien over het kleine vogeltje. Een haak trekt me naar dit vensterbankje. De energie verdeelt zich over mijn lichaam. Het grijs van de vensterbank wordt overwonnen. De spanning verdwijnt uit mijn spieren. Ik probeer het te grijpen, maar het antwoord glipt telkens tussen mijn vingers door. Ik wil erover praten, maar er vormt zich een krop in mijn keel. Wanhoop klemt zich aan mij vast en trekt mij terug naar de plaats zonder kleur. De stenen muren komen op mij af. De stad lijkt een doolhof. De stoeptegels trekken zich los van de grond en slingeren zich de lucht in. Ik ren zo snel ik kan. Een raam wordt een voordeur, een gevelbankje een schoorsteen. De tijd versnelt en spurt met mij mee. Ik val uitgeput neer op de drempel. Ik lijk me terug in het verleden te bevinden.